Jy, sy, skrik wakker man. Nee joh, nie, jy blijf klaar voor niet er man aan die voertuig nie. Ik kan nou maar moest Pieter wakker gemaakt. Jy, sy werk hier as jy. As jy nie werk hier, vir iets ook nie. Nee man. Ek soek my breakfast nou. Dit hoef nie wat is aan se stal joh. Waar is my voertuig? Hallo? Waar is my voertuig joh? Jy, waar is my voertuig? Jy, waar is die goes joh? Sien joh! Abby, wait for Daddy! Abby, wait! Abby! Daddy's coming! You're not tired yet? Nori! Nori in het doen! Oké, kom maar zet weer! 1, 2, 3 en uppies! 1, 2, 3 en uppies! And down, and up, and down, and up! Oh! And we go! Left and up, left and down, and we go up and up! Papa zei Engel dokter, yay! Abigail, papa wil vir jou iets baie belangrik vertel gou. Is jy gereed om te luister? Okay, papa wil hê dat jy moet altyd onthou dat papa is baie lief vir sy engeldogter Abby. En papa wil altyd hê dat Abigail moet onthou dat papa sal seker maak daar's niks en niemand wat vir Abigail sal seermaak of
enige iets aan Abby doen nie. Glo jy dit? Oké, geef my papa die high five. Drukkie. Papa se dogter. Papa is baie lief vir jou, né? Jy moet altyd dit onthou. Altyd, altyd. Papa is baie, baie lief vir Abby. Laro badaya. Go! Ay. Hey baby, I'll call you back now. I'm just outside. Okay, bye. Goedemiddag meneer Brings, hoe gaan het vandaag meneer? Goed, dankie John. Daar is meneer. Meneer, ik wil graag van je gunstige vraag vandaag meneer, alsjeblieft. Of graag een beetje vroeger, ik zou vandaag mijn dochter kiezen. Verjaarsdag vandaag meneer. Als het mogelijk is, alsjeblieft meneer. John. Ja meneer? Die week moet klaarkomen zo. Jij is gefrek zo. Wat gaat er gebeuren met die week zo? Is het hard geweest meneer vandaag? Waar? Ik heb hard geweest meneer. Ik wil graag vragen meneer. En dan wil ik voor meneer nog een gunstige vraag meneer, als het mogelijk is. Kan ik mijn weekse salaris krijgen meneer, zolang zo'n klein tafeltje voor mijn dochtertje? Dat is gewoon niet zo, net. Doe maar nou, nap zo, net zo. Laatst week heb ik klaar gejaagd bij mij. Nou, ik zeg je wat. Ik ga nu op een taal vandaag. Maar laatst week zeg je ja, dat ik aftrek. Hoe dan zo meneer? Vandaag. Hoe komt het nou meneer? Dus jij kan besluiten wat je wil maken. Hij doet ik een week, daar zie ik. Dank je. Meneer? Meneer Abrams? Meneer? Ja, dat is... John, hoe let jy? John, wat nou los? Hoekom let jy so? Wat is dit? Ja, nog... Oké. Verjaarsdag, John, kyk hoe let jy? Waar is die kind se persent? Wat is nou los? En hoekom is jy so vroeg? Baas. Let jy? Baas, dat is kind se birthday, kan maar vroeg komen. Waar is die kind se persent dan? Waar is die kind? Wat is dit? Wat is dit? Wat se kak is dit? Wat se kak is dit? Wat is dit? Wat se kak is dit? Dat is een surprise. Kom uit hier. Oh, dat is een surprise. Kom uit, wat? Kom uit. Hulle sit dan net die ketels op man. Ja? Nee man. Ja. Waarom gaat het zo anders? Wat joh man? Ja, maar ik was niet nodig man. Waarom doet het? Nee man. Waarom doet het? Ik heb gezien, gaat hij Ik nog heb wel gezaagd snacks op mij nemen. Nee, die dingen die moet je weten. Je moet je weten. Schud, waarom gaat het zo? Oh, jullie dan elke kant tussen zelf. Waarom doet het? Ik is een cool kid man. Kak is weer op je kop. Dat is allemaal nat. Oh, die kak dit is op. Ik kan zo kakken lekker dan wil ik Oh nee, jullie uniform is heel niks. Zeg op je? Zeg op je? Ik zie helemaal niet mensen in een gezag kijken man. Dat is nogal sterk favoriet. Oh, moet je drie gemeen. Draai je zo Ik kan wel. me niks maken. Draai je zo wel, maar die. Draai je zo wel. Ja, mijn lawyers ja. Dan loop je. Hoeveel zaken er zitten al met die man? Meneer, los man. Jij, hij Ja, jullie zijn mijn property. man. Je laat je warrant. Jij, hij is aan pijn oor. Hoe kan je jouw property? Ja, je dan mag met die dan. Ja? Dat kak, zei je. Eindelijk. Ja, dat is heel van. Dat is zin, zeg. Eindelijk. Eindelijk, ja. Ja. Dat nee. Dat ik niet vaak kan, die gemoed. Blijf op elkaar, blijf op elkaar. Die wil ik in, dat is een beetje geklapt. Maar dan niet meer zo zit elkaar zijn bek, man. Gaat ik. Ja. Zij kostkoep of die kostkoep? Nee, ik denk ik zal die kostkoep. Dat komt me nog maar de laatste. Hallo, mami.
besig met sy strieke. Hy het nou die dag weer hier aangekom dronk. Weet mami, hy het hom as laaste keer uit hy weer uitgesyp. Hy het nou onlangs die werk gekry. Onlangs? Hy het nou laasweek begin. Weet mami, het was Abby se birthday nou ander keer. Hy het iets 'n present gegee vir die aangekom het. Hy is vertraag. Ja, ek verstaan, maar ek kan nie meer. Redig waar, ek kan nie meer met die man, ek kan nie, ek is op die punt dat ek hom wil los. Ek kan nie, die enigste rede hoekom ek nog in die huwelik is, as om Abby sal onthou. Ja, nee, maar hy gee my stres, maar hy wil almal sy werke wil hom uitsyp uit. Ja, nee, ek sal dit baie waardeer, Ja. Nee, hy's 'n goeie man, mami weet hy's 'n goeie man, as net die gesypery. Ja, asseblief, mami, ek sal dit baie waardeer. Okay, nee, is reg. Ja, okay, dankie. Dankie dat mami altyd luister na my. Dankie vir die oor. Okay, nee, is reg. Okay, bye. Hallo? Hoe kost jy so hastig? Wat is fout? Kan ek my bike trek asseblief? Maar ek gaan nou weer terugkom. Wat is nou? Jy lyk gestres. Wat is iets fout met die werk? Open die deur nou. John, as jy by jou werk was. Ja, wat is dit met jou en die werk? Dink jy regtig jy kan nou werk hou nie, man? En daarom beeld jy my man. Dis jy afgesig dat ek nou sê gaan gaan nie. John? John! Jongens, sien jy daai jong haasje? Ek dacht dat ek wil freak, man. Maar daai jong se turfa. Staan julle samen? Ja. Maar hy ding freak. Ek had vandag dat hy freak. Ek had freak. Staan nie.
Alles ist alright, baby. Baby. Open your eyes for the end card. Peter. Oh, jammer. Iemand het vir u sê die dokter nou in 'n koma in. So ons het nou alles gedoen. Ons het die bondjie bietjie toegemaak, die bloeder. En ons het daar 'n bietjie gerisas. Want daar asem het weggeslaan. Oké? Maar anders is hy baie goed. Dankie. Oké? Sy gaan net in 'n koma bly, seker vir 'n hele rukkie tot ons gaan by die hospitaal. Oké? Dankie, sister. Kan ons asseblief? Kan ons asseblief? Ja, dat kan ik. Oké. Ze gaat oké wees, mijn vrouw. Ze gaat oké wees. Onze kind is oké, mijn vrouw. Onze kind gaat oké wees. Zij is oké. Dank je, Heer. Onze kind lieve, dank je, Heer. Dank je. Dank je.
Dan jayong kata zaak maakt tinanus. Nee, ik denk jij jong zal een zaak maken. Ik heb niet gezegd, nog één zaak zijn, anders wanneer niet kakken. En ik check voor mezelf, moet hij die jong klappen? Hij is extra papier, waardoor hij te vakken. Fok hij man. Ik zie je wat, hoor. Ik zie je wat. Zij daar niet zaak laten saperen. Misschien zijn ze dus in die jongen. Ik neem maar, ik denk ze bek was los, verstaan ze. Ik denk Maar- is het al zo zwaar is. No. Lima zit Ik- maar zo is hij aangekregen. Ze heeft dus hier in de kring, maar weet je wat is het? Die loper tik meerdere die varkens, wat hulle voor oor per tik, weet je dat? Dat is hetzelfde ding wat ik moest zeggen man. Nou zit ze met je hand op je bra. Nou het zijn niet kakken. Wat hoor, ik zie je, kijk, niks aan jou, niks aan. Misschien een hinkafels niet, bra, zoals met elkaar. Ja. Los hem, verstaan ze. Ik was nog al niet weet, alles is because de video skipte. De vrouw man iets geld op je alles, maar anders zaak, weet je. Kan niet hij vrouw verstaan niet mee bro. Captain. You just about to take a break? No, Captain. Oké. Do you have any leads? Ik heb het de laatste keer gezegd, hier naar mij toe komen, zo heet het, want de cynische die van op publiek. Ik heb al gezien man. Ik heb toch gezegd, ik zal voor publiek. Zeg gelukkig ik was honger geweest. Goedendag, mevrouw Gandhi. Met omstandigheden, meneer. Oké. Detective McDonald, aangename kennis. Detective Spencer, aangename kennis. Hallo? Ons is hier vandaag om op te volgen op die zaak van die dokter wat geschied was, die poging tot moord. Hoe gaan het met die dokter? Sy is in 'n kritiese kondisie in die hospitaal. Julle is seker bewus van dit, so dit gaan nie goed nie. Jammer om dit te horen, mevrouw. Ons is hier vandaag om op te volgen op die zaak. Ons heeft die documenten gekregen van onze kapitein af. Ons maar die om te vragen, is er enig iets anders wat u kan aanhouden oor die zaak? Al wat ek sover kan onthou van daai dag is ek was in baie skok geweest want ek het konstant gevries in die huis. En toe ek uitkom, toe sien ek as my kind wat raak geskiet is. En al wat ek kan onthou van daai dag wat ek sy gesig al gesien het, is ek weet nie, hulle noem hom krimmels iets soos daai. En die gangsters het oor mekaar geskiet en toe skiet hulle mos nou my kind raak. So ek weet dit van 'n krimmels, hulle noem hom hulle roep hom skrimmels of krimmels iets soos daai. Oké. So u sê hang ek oor die pad. Ja, dis die jong wat daar staan. Hy staan allerhande al die dag. Ons was al by die polisie maniere. En julle behoort die dinge te weet. Ek was by die polisie, my man was by die polisie gewees en ons het dit gaan aanmeld. Die jongens staan daar op die hoek en hulle staan verkoop dwelms. Ons het dit gaan aanmeld en niks het gebeur. Nee, man, ik kom niks vragen van. Niks vrae gevra nie, meneer. So miskien kan julle vandag vir my kom help. Oké, ons zal opvolgen als iemand man bereid. Nee, hy sê hy is by die weg. Je weet hoe laat zal ik bereid zijn, dus een paar vragen om Hy sal seker so tussen 5 en 6 by die huis wees. Ik vind alles in de hand. Als u nog iets anders wil weten of vragen, of als u nog iets ontdekt, kan u dan contact maken met de politiestatie. U heeft ons kapiteins details en dan zij zal dan aanzien naar ons. Dus voor u zegt, ons is op die zaak, ons doen onze job, ons traam op te volgen en zodra ze nog iets weten, zal ons contact maken met meneer. Okay, nee, dis Definitief. Ja, dan veel tijd. Ik dag verder. Ek is self. Dankie, hè. Okay, baie dankie.
Wat is hy op sy naam? Hallo, hy jong wat op jou geskiet het. My lykie, sy! Waar bly? Laat die waarheid sy, man. Daar die Plakkeskamp, man. Daar die Wat de Plakkeskamp? Daar boel, man. Blerrie lyk is hy fight van lief in die hospitaal. Sy weet van die jong man, praat Ik nou. weet het, man. Een spaartje. Aan die Plakkeskamp, ik zie het, man. Jaapie! Oh, jy sit my syp. Jy is mos die veroorsaker dat my John elke aand dronk by die huis aankom. Hy is so besoep, hy kan nie op sy 2 bene staan, dieselfde soos jy nou lyk. Moenie vir my so verbaas en aankyk nie. Moenie vir my kyk nie. Jy is die veroorsaker dat ek elke aand met probleme sit in my huis. My kind lê in die hospitaal. Ja, maar... Hoe lyk jy kan nie staan nie. My besigheid dit. Jou besigheid jy kan nie staan nie. Nou dieselfde as jy nou lyk, so lyk my John by die huis. Dis mos nie reg nie. Dink jy dis reg? Jy is die veroorsaker. Almal die drank, almal die duiwelsheid wat jy met bymekaar is. Jy is die veroorsaker dat my John elke aand versoep by die huis aankom. Maar as mos nie my probleem nie. Hoe kan dit jou probleem wees? Jy gee dit nie by. Jy doen mos daar waar jy nou is. Moenie vir my so aankyk hierom. Jy is die veroorsaker dat my man, ek sal dit aan mekaar sê. Jy kan nie vir my blame vir jou man se besigheid nie. Jy het sy laaste 50 rand uitgesyp. Nou wat jy vir my vertel van dis nie jou probleem nie. Hé, dis am lekker. Kyk hoe lyk jy. Dit is jy nou lyk, so lyk hy. Ek het mos nog nie vir jou gesê, hy moet saam met jou trou nie, hy kan mos weer gevat. Okay, jy is nog wat slim. Ek wonder nog eens waar jy geld gekry vir die. Waar het jy geld gekry vir die 3 piere wat daar staan? Hoekom was ek in my John se geld wat jy so uitgesit? Ek gaan nog beter. Okay, nee is reg. Ek is bly jy voel so, maar weet jy wat? Jou dag sal kom. Okay. Wat? Jy wil net skel, ek weet nie eens waaroor het gaan nie. Maar as jou probleem en as jou man, is my probleem nie, ek kan sy gauw nie, maar ek drink maar my biertjies daar. Jammer pastor om nou so onverwags hier op te dag, ongegewe tyd. Maar ek is maar net hier om met pastor 'n klein familieprobleempie te kom bespreek as pastor tyd het. Suster, die Bybel sê, koop die tyd uit. En u het regtig die tyd uitgekoop. En ek weet nie of u die memo gekry het by die laaste cake meeting nie. Pastor werk net op appointments. En die mense wat tiendes betaal, kry eerste voorkeur. En u naam is baie ver onder die lys. Nee, maar is reg, ek verstaan. Nee, sister, asseblief. Moenie aan my mond mosie, don't jump the gun. You will get shocked if you jump the gun. Ek werk net op appointments. Ek kan nie elke minuut mense hier hoor kom aan die deur klop, pastor ek het 'n probleem. As jy probleme. Wat soos ek gesê. Nee, sister. Sister, luister nou vir my mooi. Volgende keer, bel u vir my, of u WhatsApp vir my, voor u na my deur toe kom. Nee, sister, ek is nie klaar gepraat nie. U WhatsApp my, of u bel vir my, asseblief, sister. Moenie laat het weer gebeur. Pastor, ek het die data gehad. Sister, het gewoon van emergency data. Emergency data gebruik jy in 'n emergency. Jy gebruik het nie as jy vir WhatsApps en pictures en bemoediging. Julle sien mos die bemoediging video's en pictures aan. En good morning pictures. Ons weet dit morning. Soos ek wil sê, my man, pastor. Eerstens, die dogtertjie wat geskiet is, pastor, is ongelukkig my dogtertjie wat hulle raak geskiet het. Onlangs in die gevegtery van die gangsters. En sorry, jammer. En dan my man, pastor, hy gaan agteruit. John, ek weet nie wat is fout met John nie. John drink elke nag, dag in en dag uit. Hy kom met so min geld huis toe, maar sy kom nog uit langs die pad ook. Terwyl my kind in die hospitaal lê. Terwyl sy vir haar lewe veg, dis mos ook nie reg, pastor. Ek weet nie meer wat hulle doen. Ons het nie 'n stukkie brood in ons huisie. Dis hoekom ek by pastor gevra het vir 'n hemper. Suster, kom jy vir 'n hemper? Of kom jy om my te vertel van jou dogter?
Want het lijkt vir my jy kom vir 'n hempe. Ja, pastor, weet, soos ek gesê het, dit gaan swaar, ons het die kos. Suster, ek sympathiseer met jou. Maar jy kom nie dit vir my vertel en jy soek 'n hempe nie. Is eigenlijk te soeken hempe of jy kom vertel my van jou dochter. En glo my, ek sympathiseer, ek voel baie hartseer oor jou dochter. Jy moet meer, jylle is sisters van 'n dag, jylle moet leer brood bak. My vrou kan brood bak. Jylle moet leer brood bak. Dan sal daar kos in die huis wees al die tyd. En sister, lyk of sister 'n pas na jou brood markeer. Amen, pastor. En die ding van John, kom ons al die jare aan. Het kom ons nie nou aan nie. Jylle hou ons die goed is weg. Jylle stiek het ons weg. As 'n mens praat daaroor, dan kyk jylle weg toe. Nou wanneer die nood druk, dan wil jylle saam die pastor kom praat. Daar's klop mense wat daar by die deur klop met probleme. Maar hulle kom ook net wanneer die nood druk. So sister, weer eens ek sympathiseer met jou. Ek gaan jou ietsie aanbied, 'n koeldrankie. Coke, nie Jivey. En dan gaan ons 'n gebedjie doen. Maar laat ek weer vir julle moet bel of moet vra waar is julle? Hoekom is julle nie kerkie? Hoekom gee julle nie julle tiendes? Dit is baie belangrik want die kaalveter is op jou spoor. Dan gaan ons weer 'n lekker sit down net en ons gaan lekker praat daaroor. Amen, pastor. Baie dankie. So suster, ek sal kyk wat ek kan doen vir jou. Baie dankie, pastor. Pastor, tyd. Suster, so voor ek 'n gebedjie gaan doen, Okay. ek wil net hoor of suster kan sing, want ons soek mense vir die kwaaie by die kerk, en ek het gehoor so maar by die diebaar is u te mooi stem. So kom ons doen daai liedjie, Jesus kom in die môre. Nee nie aan in die môre, suster. Soos mooi. Gaan ons. Jesus kom in die môre. Die duiwel het gedink hy's klaar met my. Jesus kom in die môre om my nuwe krag te gee. Jesus kom in die môre. Die duiwel het gedink hy's klaar met my. Jesus kom in die môre om my nuwe krag te gee. Amen, pastor. Suster, wie het vir jou gesê jy kan sing? Nee, ek wil net, wie het vir u gesê jy kan sing? Want die kie wat ek nog gespeel het is Z. Nee, maar ons gaat nie nog daar diep in nie. Ek wil net, ek het nou gedink jy kan sing, maar ons los het maar daar. Ek gaan sommer bid vir die ook. Dat vir jou vraag om net te weet wie te help met die stemmiekie. En vir hom, vir pastor. Yes, hempe bly ook nie agter nie, maar ook sister. Kom ons gooi maar die, nie die hempe nie, hempertjie. Okay. Nou, en dit is 3 blikkies vis. Dankie, pastor. Oorsoek ons al lang al die man het sien. Vir my. Vir jou, ja, zijn die 1 breintjes? Ja, wie zijn we? Staan hier dus 1 breintjes. Die jongen zijn tong aan afgevallen. Kijk, die jongen is doos. Jongen, weet je wat? Allemaal in je communicatie was krummel. Je hebt drugs gewassen. Zie ons wie zijn we? Oh, oké. Oorlogsman systeem. Gevangen drugs. Oorlogsman systeem. Verkoop drugs. Toen is zaken af hoe het gekomen is. Ik verdien. Jongen, die niet. Weet je hoe veel betaal?
Veraaien, ma. Pas op ons wat gaat dit. Wat? Dat is een kakker. Maar jij kan niet dit doen, nie, man. Kan niet doen. Wat? Dan vat me zoals ze niet gevoerd. Maat, saya belum tahu mereka kok. Jij kan niet dit doen, nie, man. Ang niyo. Nanti kalau retes di mana retes? Lelich. Kita. Yun dia kopi aku. Kita. Kas voor captain. Sorry ya. Terus mau lagi later sih. So you're Ian James, aka Krim. I like that name. So tell me, Kramos, where were you on the 12th of January at 7:30 in the morning? Was bij de reis? Yes. Kramos, I hope you're not lying to me. 'Cause I don't like lies. Verhaal met mama. Yo, Ma. Yo, Ma. Where do you think I got the information from, Kramos? James, ik was bij de reis, man. Wie het 'n meisie geskiet, hè? As enige iets met 'n meisie in die hospitaal gebeur, gaan jy man staan. As jy is ekkie, Spider se manskappe. Hulle het op my geskiet. Gat hulle kry. Jy's nou my broer. Hoor jy vir my? Hoor jy vir my? Don't think we don't know about you selling drugs to school kids. Now we just have probable cause to take it further. So pray to whoever it is you pray for. Because if anything happens to that girl in the hospital, Volgende plek weer. Kapgevaarlijk, né? Maar ek meneer, Waarom zijn we hoe kan ik jullie helpen? Is hier de eigenaar? Ja? Ja? Ik wil hier geen stel belang. En de tijd krijgen. Oké, hoe kan ik jullie helpen? Wat is dit? Misschien ada van een spider op mijn langka. Ik wil eens spider kunnen dichten. Wat van iets een spider in mijn dik? Volk tijd weer. Ook kan je weer op je kop. Ay, man, die gitaar, man. Dat is niet bij alles, nee. Dat moet ik iets zeggen doen. Nee. Nu op de kopie. Je hebt een kopie, maar dat spider bij andere. Spiders? Ik doe hem gereeld, nooit aan. Veel over te denken dat een spider tegen de aan. Die bij jou, want dat heeft man. Hoe meer dat is, over de beste tekens doen. Ik krijg het beste, meneer. Ik zeg het beste. Zo allemaal komen naar jou. Meestal van die mensen komen toe. Dat is de enige plek die nabij moet. Oké. Zo wat voor ons het dan zijn. Het zijn al spider tekens. Ik kan niet veel precies zien. En dat is zo. En dan ga ik klaar in het zien waar je wat doen is. Kaya saya, ik kan niet namen noemen en zo. Wat vind je nou? Maar als ik nou jou zeg, ik ga die dag weer zo naar anderen. Wat je aan het zoeken weer van weer. Zoeken ook spider tekens aan in zijn nek. Het ring je weer. Je fucking antwoord op. Oké. Kakao, hier nou begin man. Zo gaan we gewoon dat antwoord hier of wat? Ik ken dat je naam meneer. Zijn naam is Spider meneer. Hij mag ze. Spider? Ik dacht dat hij spider is. Waar kunnen ze ook? Meneer, weet je waar je bent meneer? Meneer, ik ben gezien. Voor ik dacht, dat is mijn naam voor kijken. Meneer, ik gehoord is daar aan die plak geskampt meneer. Plak is gewoon. Ja, plak is gewoon. Stupid heb ik doen vandaag. Maar ik ben een beetje bekend. En hoe is dat nog belangrijk? Hij voor
kijk ik hem. Kak itu atas ini. Karena kita bisa. Ya terus ada yang kak kan. Pas kakaknya. Paling kemarin itu atas. Sudah mendiara. Hey. Stevie Wonder. Nah, ada semua kak. Ya, gue gitu. Suka kiau. Alles gaan nou right wees met my. Ek gaan weer mama se hart. Alles gaan nou right wees. Jy gaan wakker skrik. Jy gaan wakker skrik. Jy gaan wakker skrik. Abby. Oh my God, ek mis jou verskriklik. Baby, mama is so jammer. Jammer oor alles wat met jou gebeur het. Ek was nie daar vir jou gewees wat ek moes gewees het nie. Ek moes jou vasgehou het. Ek moes jou veilig gehou het in my arm. Ek is so jammer. Ek is verskriklik jammer. Jy gaan meer mama se arms kom. Sag waar jy behoort. Mami is so jammer. Goeiemiddag, kaptein. Ek is hier om uit te vind oor my kind. Ek hoor niks, ek sien niks. Hoe ver is julle met die saak? My kind lê in die hospitaal en ek weet wat hulle doen nie. First of all, Mrs. Cluto, I'd like to apologize for your daughter. As you can see, we are very busy at the moment. However, we have caught the suspect. And the moment we get information out of him, you're the first one I'll notify. Thank you so much. And you have my number. You're gonna pay me, and you're gonna tell me how far this is. Thank you. Baie dankie. Thank you very much. Okay. Dankie. Will do. Wacht, zo. Hey, wacht man, hulle weet dan ek betaal nie. Hy my bro. Ja. Au, Spencer. Yes, meneer. Is het Zaira, mijn broer? Rustig, vrijdag, mijn broer. Jij is weekend, ja. Wat had je aan maken die weekend? Mijn broer, weet je. Was een kakweek geweest die week, man. Ja, dat was een kakweek. Ja, kijk, eerste move. Ik heb hem de andere zaak uitgezocht. Dus een 7 hij move. Oh, hij move had ze mij van gezegd. Ja, mijn broer, hij move laat weg. Weg voor de winst, zo. Wat kijk je van naam, zo move?
het gezien hij nieuwe politiestudent als. Ja, ze pakken kagel is hij. Kijk, hier eens een nummer gekregen. Eens een nummer gekregen. Wat die is een nummer gekregen? Je moet fris jaren, ze weten niks over die fris jaren. Man, nee, hij is een lekker girl, ja. Pakken dat. Joh. Maar kijk, ik hier aan nummer. Ik wacht als ik dus had van Nana rijplek. Zeg ik breng het zo mis aan. Wat het zo mis? Dat is dat ene met die blonde kop. Nee. Kijk. Wat daar met zo mis zit aan? Ja, nee, dat is goed, maar het is wel een skill nog, man. Nee, man, ik kan me zien via je als met die fucking man. Als ze brillen opzet, dan kan ze niet zien. Nou, McDonald's, dat weet dat ik het laatste keer voor die team van. Ik heb het weer doen. Dat is iets zoeken aan gebruiken. Nee, ik zoek in de kei blonde, man. Ik heb wel zo'n ding of twee wees. Oké, nou, ik zeg je wat. Oh, moet te beraken, even een minuut. Ja, het moet, ja. Nou, ik zeg je wat. Ik schrijf voor Kim. Kim en een andere brak. Ja. Als ik van breng nog zo mee samen, dan misschien krijg je er geen blonde kop. Ja, maar hij wil ook niet die lekkertjes zo aanval. Hij wil nooit brengen. Ja, hij is student, een politiestudent, maar ik heb wel een ding of twee wees. Maak maar zijn ene, hij blonde in het zien, man. Ja, ik zal maar zo aan, maar ik kan schieten. Ik kan wel bij dag dat ik kon schieten. Hij is een lekker girl, jij. Ja, zaken er echt mee beroepen. Kijk, ik wil nog een paar jonge man te search. Verstaan? Ja. Je moet van mijn enkels af op. Oké, nou, los uit. Je gaat nou een beetje diep hier, bro. Oké, ik is maar nou excited, joh. Wat nou, die dankzij naam is diep. Als ze die doen. Zo weet ik kan niet van die. Koos nou laatste tolen je vangt. De laatste tolen je vangt met een andere koos, want ik vind mooi opcover. Ja, raketten is ook zo vol kak, zo'n ding, man. Ja, ik denk ze zijn niet de mannen aan lieven, man. Ik zeg niet naar je move, ik kan nog wel voor Kim vragen. Maar Kim pas op, ik kan niet die move draaien. Ja. En die move draaien, maar ja, ik vraag op je alles, maar dan kom ik Kim en zal ze. Kipten is echt, maar het is te beetlag voor mij, man. Nee, Kipten is beetlag. Ik heb de tijd op beetlag te moesten, die man. Kijk, ik zeg je wat, alle vrouwen mensen wat voel, haar gaat dus. Ik ken niet de rechter man. Ik denk ook zo, dat zijn rechter man moest, man. Nou ja, ik heb gezien hoe praten met Kipten, en hoe kijk zo met Kipten. Zijn les al lang kan met Kipten al. Ja, met Kipten en vind ik zeg je wat toch. Vrouwen mensen zoals hij, weet je wat die probleem is? Alle wel die man. Eén die vrouw is in de relatie. Exactly. Daarom draag ik me zo beroep. Nee, ja. Daarom draag ik je beroep. Hij maakt zin. Hij maakt altijd die beroep dragen. Kijk hier. Anne moest zijn naam is die. Sorry om je af te breken. Nee, dat is zeker. Ik moet zijn Anne informant gevallen. Wat is het? Anne informant. Wie? Oh, ze moest nog een Anne braaf vast erop. Nee, hij moest een beetje niet krijgen. Ja. Maar als een Anne braaf wat ik ken, wat ook smoken. Maar hij moet gaan voor zich doen. Maar ik was nooit voor ons, naar om te gaan. In mijn staat te kwaad, ze willen de barassen met broer. Niemand wil een man weer informatie gedeeld staan. Nee, ik denk dat we nog een beetje bang maken. Dat weer lang als mensen zo bang gemaakt. Wat je gezien wat gebeurt nou? Ik zeg je nou niet eens van de zaken verkopen. Nee, kijk die keer gaat dus het cool speel zien. Hij heeft de laatste keer gezien. De laatste keer gezien. Ik doe mijn rechtdraaitje en daar gaat die barassen staan. Nee, die keer gaat dus een mooi speel. Hoe zat hij eens aan van jou maken? Nee, ik weet niet. Nou, ik kan het weer. Wanneer maken ze eruit bij die joh? Ik weet dat hij vaart. Zijn mensen spannen, wanneer was zo 4 o'clock, 5 o'clock. Zo hij valt mooi en voor zijn tuffen en hele vanavond zo. Ik wil niet die outfit veel maken. Oh ja. Ze weet die Friday gift. Elke bereid hij Friday gift. Ja, plaats dat moest lekker tuffen. Die frisse haren. Jee. Waarom in de bak? Kijk, jij is maar aan het doen met de noedels, hè, man. Jee. Kijk hier. Toen we ik weet wel een eigen zaak af. Ah, misschien jouw zaak. Toen we het maar. Ik kook uit zo'n tegen rijst. Nee, ik praat nog van die haren, man. Waar praat ze? Nee, sorry. Nee, ik zeg niet die man draaien nooit zo. Nee. Spelen met de bed, hoe het is. Ja, maar ik moet representeren. Ik ben zin voor de McDonald's. Praat zij. Mijn broer, en ze zien hij aan de week, ne? Mijn broer, los de week praten erin, mijn broer. Ik zwaar mijn spaak die vanavond, ik het op vanavond. Meneer, ons gaat hij hoe ze klaar maken. Mijn broer, ik weet niet waar die jou die, maar ik had hij blondie en broer, die zijn niet van number van Afrikaans, ik speel die number. Ja, het is maar zo'n lekker number, zeg. Jij, hoe zal ik een blondie op die number leggen? Jij, dat lekker was gooi. Bro, als ik kon dat ze het met bro. Hulle is verliefd na haar. Je ziet van mij, je kan niet meer. En als het laat is wel, je woont om me. Hé, wacht. Zo onnodig.
later. Ik kan niet wachten tot later. Ik zoek jou langs. Ik kan niet wachten tot later waar hij student zegt. En zeg niet kom nou later. Ik kan niet wachten tot later. Ik zoek jou langs mij. Niet wachten tot. Kom eens niet erop. Kom eens niet erop. Kom eens niet erop vandaag. Kom eens niet erop. Kom eens niet erop. Kom eens niet erop vandaag. Nigga, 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 op vandaag. Nigga, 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 nigga. Ja, sta vast, já não gosto. Dia eu vou dizer isso, meu. Dia eu vou bom, escola, vamos escolher. Ah, meu Deus, não é? Rustig. Você dá uma relax. Kijk, waarom keer je helpen? Ja, ik luister man. Ze bestaan een nieuwe zaak. Ken ze die? Ja, ken jij man. Ken je die? Nee. Hoeveel zijn ze lang om te danken? Ja, ken jij man. Kijk, Ik ben ze kind die jongen. Ja, ik zeg ze ken jij man. kijk, jullie allemaal smokken samen. Jullie allemaal wat smokken kennen elkaar. Staan ze, dus die is jouw tel, hij is zijn tel. Ze kennen die brein. Ken jij man? Ken wat is dat brein? Wat is die aan jou? Ja, moest je mij goed is. Hij weet maar wat kan als moet hier. Oh, wat is het? Het is jouw nummer. Zit mij goed uit? Ze lopen maar ja. Ik kan nog net bij die bakje geweest. Ze zijn mijn plan en moet. Ja, ik plan bij moe. Want ze zeggen ik lieg. Ha? Zeg je dan bij ik lieg? Ja, dat is ze daar is. Kijk, we gaan niet op doen en jongen. Giet zijn niet voor, wie die bar. Aha, hoe ze zo bestaan. Ja, oké. Maar we moeten nog op een man van jou, anders is het nou man. Van? Hoe kom je met al die jonge familie? Want zei ik moet jou andere zaken opleggen. Wat die jongens nou? Waarom mensen namen Spanje dan? Wat hij nou zo zwaar? Ja, waarom? Zo zwaar. Ja, maar. De zachtskoens hier. Ja, maar ook man blijft. Squatterkamp. Squatterkamp. Was allemaal die laatste pad. En die laatste pad. Pad ze daar. Perenpad. Perenpad. Zijn hoeken is het in. Hoe zit het nog als we bij jij pad gaan? Kan dat ook? Squatterkamp. Ah, perenplek, ja man. Van bida's en ze kijk. Sinds ze me was hij nou zo zwaar? Nee, was zo zwaar niet, waarom? Maar waarom voor ons meer uit te goeie? Ja, op de trap zit bijvoorbeeld ik de carrière. Ja, maar je spider, squatterkamp, perenpad. Klaar, ze is weg. Nou staat niet in mijn keel, doos, het is warm. Maar wat is het te drinken? Ja, mijn vrouw. Kijk, corona man. Ze kunnen bangen, iets om te drinken. Hij lijkt wat te doen. Ja, hij is alright. Zijn we zo? Ja, is duidelijk mijn broer. Die jongen drinken ja, maar dat hij wil met drinken kan zijn hier gehad. Wat doen ze? Ja, ooit ja. Wat oors doe je af voor jou? Staan ze? En zei ja, voor oors. Ik ben waarom? Hoe kun je lekker drinken, man? Kijk ik, hij is niet anders niet. Ik kan jou aan dus niet. Nee, ik heb de baba. Ja, ik dacht hij jongen moet wat training gaan, man. Hij is niet bos. Kak! Ja! Je moet je andere aan je vergelijken en zo? Nee, maar niet in over eerder aan die spul gekeken. Hij heeft ook in die spullen kijken, hij zien ja. Ook als we trainen met elkaar. Ja, ik dacht hij jongen is blind dat zijn aardig meer, maar hij denkt steeds. Nee, ik denk ook zo, man. Hij is er bravo aan ook, maar ook ook naar bravo. Ja, maar fox zien. Dan zijn jullie ook zien. Ja, ons kan maar weer een mooi weer. Hoe zei je? Ik hoor wel nu. Ja, dat is het. Dixie, dat is ook jij. Dat is maar zo'n white parcel recht voor. Zal het parcel recht voor. Hij moet. De achter bezig met een bakje en man hier komen bro. Maar ken niks. Alright man. Ja, Spider. Kijk hier, er was 2 politiemannen hier bij mij man. Nou, dat is ook info over jou mijn bro. Maar het haat, ken ik van jou altijd, wat ik ken ik wil nog zeggen, nou ik ken ik van jou in de verstaan. Dat ik jou niet eens heb, en mensen is misschien op pad naar jou toe. Want ja, zeg waarom.
Ja, pastor. Maar zelfs maar zo gemos. Pastor, ik is hier om een confession te maken, man. Wat zoekt zij zo? Ja, pastor. Maar ik is hier om een confession te maken. Dan zijn ze kindelijk kijk. Ja, pastor. Ik heb mijn tiendes gebracht. Is jouw tiende zo vrouw? Ik heb het gebracht, pastor. Ja, ik zoek jouw tiende hier niet. Wacht, pastor. Ik zoek jou niet. Ja, pastor, bad voor mij, man, alsjeblieft, man. Ik moet bad voor jou. Ja, pastor. Die duivel wil je weer heen, jullie. Wat zoekt zij zo? Ja, pastor, amper is een club. Pastor, ja, die. Waarom zijn je gebaar met flatscreens? Ik heb niks gevat, man. En mijn rand? Dat is niks, weet je, man. Ik heb hier gekomen. Pastor, ik heb mijn tiendes gebracht, man. Wat dan? Is dat? Ik zoek jij tiendes hier niet. Pastor, Hey, ik zoek jij tiendes hier niet. Ja, pastor. Hey, zij moet opwijnen. Zij kom je weer naar me kijken toen niet. Pastor, nou de dag loop ik hier voorbij. Toen sommige mensen vals is dat. Hallo, het zijn local coach. Houdt zoveel studio handen. Pastor, wat die tangas, die mensen maken hier. 10 jaar wat ik nou wil. Zij kan er zo alleen maar vocal training vat, man. Zij weet wat ik kies. Weet je wat is een e-key? Weet je wat is een mijne? Nou moet niet praten van kiezen. Nee, maar kan ik ook kiezen. Wat een key? Karkie. Jouw spot. Zij is een spotter. Zij. Loop. Jij, loop je uit mijn plek. Loop. Ah, respect. Jij, tel op dat jouw bloedgeld. Tel op dat weer, dat kijk. Tel op jouw bloedgeld. En loop. Ik ken jou niet. Ja, ze kan. Ja, ik zal me hier houden, man. Ik zal me hier houden. Zeg maar Hoe gauw. oké, man? Zeg gewoon mos. Wat denk je? Hij kan hier komen. Met die blade tattoos. Wat zijn Spider-Man? Away, Big Mike. Wat zit zij guys hier? Zij alright, my bro? Kijk hier, my bro, man. Organise maar voor ons later een lekker bruidje zien zij. En een paar bieren. En dan krijgen ze maar die manschappen bij elkaar. Zien zij, my bro. Die mannen sturen me goed, man. Dan wil ik hulle uitzoek later, my bro. Ze maakt niet voor zieken. Ze krijgen die mannen bij elkaar, my bro. Zien zij? Away, safe. Hallo, zij. Te laat voor ik hier niet. Hallo, zij. Skrak wakker. Oh, Is je van laat voor ik hier niet? ze kan maar ons Pieter wakker Dit gemaakt. maakt me zomaar voor ik te is. Ja, Vraag maar nou niet voor ik te hier niet. ja, ik... Nee, ja, niet. Ze blijft vaak van niet. Hulle sê dat ze maar zijn werkie. Afvoor iets ook niet. Maak dit klaar met jij. Ja, ik ga nou. Fokker. Wat zou Frieten wil zeggen? Ham and cheese. En zwart koffie. Of niet wat het aan ze stel, joh. Wat is voor ik toch?
frieten, joh. Jij, daar zijn frieten. Kijk, paas die koers, joh. Hallo? Is de politie? Ja, jij moet eens alsjeblieft bij gewoon komen staan. Het is gewoon iemand dood te maken. Ja, hier is Springfield naar school, alsjeblieft. Daar gaat het voor zijn. Als een broer, wat niks moois ik ging niet zijn. Ze gaat samen kunnen in de hospitaal leed zijn. Fuck. Zie. Daar gaat ze dood zijn. Zij. En ze gaan niet een vlucht te gaan zijn. Ik zit zo bij je kop op voor ik. Als toch al wat zijn gaat maken. Was het? Zo'n laatste tak zijn. Ik zit hier voor ik. Was het? Dit is je laatste tak voor ze, hè? Is niemand die... My area, die mensen pimpie, ik betaal voor hulle, daar gaat ze verrekt zijn. Ik slaap je extra papier als je weer kan. Dat gaat goed niemand die dat. Ik zie nog geen wat op. Zeg, vandaag stoppen we zo. Daphne, hij built niet alles onder die kussen. Daphne, hij built niet alles onder die kussen. Als onder die... in de van hier...
Pero diversas kita bos, alas rito bos, alas tapati. Ikikir mo sa sangkat yung freak. Sabi, I can't do much. Walang kagad. May katungkot. Sabi,